camperpik. Daar is een camperplaats aan de Stationsstraat. En dat heet Demonstrant. Toen dacht ik, een strand? Maar als je dan kijkt, dan is dat niet. Dat is toch niet aan de zee of zo? Dus ik ben heel erg benieuwd. Wat dat strand, wat dat dan is. Is dat ja, misschien een meertje of zo wel, waar je een strand bij hebt? Maar dat gaan we nou even bekijken. Zien, dat was dus niet het plekje. Je kunt er wel gaan staan, sta je ook mooi dicht bij het centrum. Maar dat was niet het plekje. Maar hier ergens aan de linkerkant. Daar staat een bordje, parkeren campers. Oh ja, kijk. Daar staan ook campers. Sportcentrum. Ja, sportcentrum. Demmerstrand. Hierin. Campers. Ah, kijk. Zo zie je maar weer. Omdat er dus geen nummer bij staat, is ook moeilijk te vinden. Maar je moet eigenlijk even kijken hoor. Dat, we moeten eigenlijk zien dat we even een nummer hebben van dat van die sporthal. Ik heb dus rechts aanhouden, zie je dat? Nou, hier zie je een vuilnisbakje aan de rechterkant. Hier staat een nummer op. Zie je dat? Nummer 27. Cafetaria. Ja, dus als je deze straat invoert, hè, de Stationsstraat, hè, en dan nummer 27, dan kom je hier. Als het goed is. Ik zie daar nummer 1, 2, 3, 4 staan. Zie je dat? En ik zie nog een 8. Volgens mij is dit niet gratis, want hier zit een slagboom. Oh ja. Ja.
dit is weer een mooi plekje voor ons. 817. En een tegel. Kijk, daar is ook een vrachtauto. Dichtgebouwd. Met een doorgang naar achter. Alleen, dat heb ik eens een keer eerder bij iemand gezien. En die had dat. En die zei, als je dan bij de motor moet. Als je dan bij de motor moet, dan heb je een gigantisch probleem. Ho, ik kan hem niet op de hand remmen. Dan heb je een gigantisch probleem, maar dan moet je van onderuit de motor eronder weghalen, zoiets. Dus, nou, we gaan even naar buiten, gaan even kijken. Nou, je zag het, 8 euro. En daar zit dus alles bij inbegrepen, ook het stroom. Ik pas eventjes de ritten af van de plekjes. 1, 2, 3, 4, 5 meter, ruim 5 meter, 25 zo'n beetje. En daar heb je dus de, daar heb je stroomplekjes, de stroompunten. Zie je dat? Type in voor de code. Dan krijg je denk ik een code om op het moment dat je betaald hebt, denk ik. Kijk, 817, Mercedes Artego. Dat is mooi gemaakt. Een hele grote garage achterin, zie je dat? Prachtig. De trapje onder de deur. Hele grote vijf. Hallo, wat bent u aan het doen? Ik wil even de camperplaats aan het filmen hier. Ik maak een video op de camperplaats. Is die rustig? Ja. Ja? Ja. Daar heb je de camperplaats. Als je er dan afrijdt, dan rij je hierheen. En dan heb je hier een waterkraan. Hier een plekje voor chemisch toilet. Even kijken of ze nog later op zit. Nee, is afgesloten. En dan ga ik een stukje deze kant op. En dan heb je hier dus een plek waar je je grijs watertank kunt legen. Zie je dat? En daar staan ook nog wat containers. Glas, plastic, restafval. Ik denk dat dit papier, ja, papier en karton staat. Nou, ik vind het een verrassend plekje. Dat meen ik echt. Zo dicht bij het centrum. En dat voor 8 euro per 24 uur, inclusief stroom, dat is niet duur. Ik krijg van mij een duimpje.